pal tegen camping De Gevelingen aan, je hoeft alleen maar de dijk over te steken, ligt het Gevelingenmeer met het prachtige natuurgebied Pattenoord. Op deze plek is ook dit jaar weer een grote groep flamingo's neergestreken om hier te overwinteren. Ze maken elk jaar eind september de overtocht van het natuurgebied Zwilbrok naar Pattenoord om daar tot medio april te verblijven. Al een aantal jaren, als de flamingo's er weer zijn, organiseert Camping De Gevelingen een zogenaamde Roze Zondag met een drankje en natuurlijk een roze koek. De boswachter van het waterschap komt voor een groot aantal belangstellenden over de flamingo's vertellen. Aansluitend is er dan een wandeltocht over de dijk om ze in het echt te zien. Maar je ziet grijze poten en roze knieën. En dat duidt eigenlijk op dat de Silenus is. Kijken we even hier naar boven, want dan is het er totaal niet. Want grijze poten en roze knieën, of een beetje grauwige poten of zelfs een beetje gelige poten, dat zijn de Silenen. Bij de flamingo's zie je zowaar de haantjes die denken dat je te veel plek inneemt. En als je goed kijkt, zie je het leuke dansje waarmee de grond omgewoeld wordt om het voedsel beschikbaar te maken. De flamingo's zijn naast eten en slapen vooral bezig met het verzorgen van hun verenpak. Met een beetje geluk kun je dit schouwspel lekker volgen. Natuurlijk mag er ook gesurfd worden bij hun leefgebied. De flamingo's zoeken dan een beschut plekje aan de andere kant van het haventje. Thank you.
Het natuurgebied is ook te bereiken met een bootje. Je kunt dan lekker aanmeren in het haventje van Bad Noord. Van hieruit loopt het natuurontdekpad met vragen en opdrachten voor kinderen. Hier wordt veel gebruik van gemaakt. Je bent hier midden in de natuur met zijn vele grassoorten en bloemen. Ook kun je mooie structuren in het water en in de bodem ontdekken. Naast flamingo's zijn er ook veel andere watervogels te bewonderen, zoals de kleine zilverreiger, aalscholvers, eenden, zwanen, ganzen en natuurlijk heel veel meeuwen. Ook 's avonds is het heerlijk om nog even de flamingo's in het licht van de ondergaande zon te bekijken. Hebben de flamingo's genoeg van al die vogelspotters met hun telelenzen, dan vliegen ze naar een rustig plekje om te overnachten. De volgende ochtend vind je ze dan gewoon weer terug op hun oude stek.